So, vandaag, ik zie Diederik Pedders. En ik ga van jou een Geschichte vertellen van is ik 16 jaar oud weer. Dan is dit passiert. Ik ga een kaart vinden en den erst mir Fertigschule. Nu wil ik een klein beetje vertellen wat het geworden weer. Ik ben 16 jaar oud, ik schafft wie eine steht, wo wir viele Traktorsbrücken deiden. En we hadden weer eens wat een druivde baan hadden, en niet een druif, hoe zou ik zeggen, een warmde baan. En dat je treedt hem dan van de weeuwen ruit en dan valt het in Fördertrag neer. En we moesten de gereedschap alle zin und reinwaschen. En doordat wil ik den reinwaschen, den zin und hadden we de Oberstrakte geliet. En wilde dat niet een bekende tractor weer. En de schwengels werden zeer al los en verbruikt. Nu had ik niet toen je zijn dat de schwengel ganz uit weer. En nu weer nog met smeerdruk kwam door de slee. En de druif de dreed nog. Maar ik was zo in gedanken in mijn arbeid. Dat ik dacht er niet meer aan. En ik zag het niet dat de druif er nog draaien deed. En ik was de gereedschap rein. En dan kwam al dat mel en schild eraf. En dan ingen als de lucht, moet de lucht opmerken. En dan kon het mel en het water alle uitschelen. En wil het eruit schelen, dan slaakt het touw. En doordat neem ik mijn hangen vinger en steek mijn vinger erin om dat mel eruit te laten, dat het wat schelen kon. En ik had al vielleicht 4 of 5 Mal mijn vinger erin gesteken. Ik had een dikke handje aan. En die handje hadden alle zeegbaan, dat die warm weer. En op eenmaal dan kwam dat zo dat de schroef, die weer krak, op een rechte steed. Dat mijn vinger kwam tussen dat ijzer. En zo draaide de voorbij. En wilde het op een platte ijzer weer. En de runde schroef. Dan kwam dat plus zo wijd. En mijn vinger drekte af. En reikte een enkele zijn maat. En dan leidt dat nu. En doordat kreeg mijn hand eraf uitrieten. En gewöhnlich, wanneer die vielleicht met een hummer op een duim slaan is, dat eerste wat einer dan wel doen is de hond schliezen. En ik deed ook zo. En doordat schliezen de hondje naar de vloer en wil het zeegte ben weer, dat we al een beetje struif. En dan mijn vinger die blijft een beetje hangen. Maar die weer een klein beetje voor nog aan eine zien. En die zien die kon zeer uitraken. En wist niet geloven hoe zij die uitraken kon. En doordat die zien direct uit, mijn vinger weer bern wat de hondje vielleicht half bij de vloer weer. En dan kwam de rutje voor. En doordat hangt mijn vinger vielleicht 18 Zoll leer als mijn hond weer. En zachtjes, ik kon het speren, ganz verlang mijn arm zit. Maar een Körper würde sehen sich frisch anholen deed. En kwam ganz trebot mijn vinger aan. En dan weer nog geen bloot. Maar dat we alle af, zelfs als die zien wat de bern weer. En du wirst glauben, nu wist ik genau, dat vinger weer af. Maar doch, in mijn hier, da wil ik mijn vingers nog alle een beetje bieden, om zijn het op ihrem zo weer. En doch, dat weer zo, wegen de vinger, die ganz schrootste weer. Die kwam niet meer nähen, gedreht als die gewöhnlich soll. En doordat kwam dat bloot alle twee en vang dat aan te bladen. Mijn broeder schafft dan ook op dezelfde steed. En ik roept aan, hij kwam ooit en doordat zag hij dat, hij nam zijn hand af en dan weg wilde het aan. En we renden to de eerste dag uit, we wilden voets naar het hospital voeren. En een van onze wiertste kwam dan, die we groot spelen als we uitkwamen. En dan zei hij, oh, waar ren je aan? En dan zei mijn broeder dat hij heeft zijn vinger afgesneden, we moeten een hospital voeren. En hij zei, no, hij wil dat eerst zijn. Wanneer hier eigenlijk weer, hij moest dat zijn. En we zeiden al, no, die was het niet zijn. En hij zei, no, ik moet het zijn. En doordat nam ik dat hand los. En wijs ik aan den vinger. En dan doordat ik mijn hand zit, nog waar de vingers een beetje nadraaien. En dan ging de vinger ganz te weer. En dat viel ganz vol bloot. En die ambtje, die werd die ganz snijwit. En die dacht mes aan. En dan zei de bus, go. En zo we renden en een pick-up. We voeren hastig naar de stad, een hospital. En bij ons werd het wat zeer wichtig. Dit zal voorst je vorig gemerkt. Du moest wat met je doen. En daar kwamen we bij toe en bij de hospital werd het gewoon groot. Het werd niet wichtig. En doordat ik nog moest 2,5 stunden leren, de dokter dat heb kunnen checken. En dan nu hier moest dat dan afgesneden, alle fresh. En de dokter die nam groot zo en rijdt het huid alle eraf. En dan met we würden op Englisch sagen, Weißgrip, op Deutsch sagen vielleicht Weißgrip.
En klam de Hütze dort vast. En dan nimmt eine Scheier en schneidet die kleine Specker Knerkes auf. En dan met een grote viel, dus we würden brokken met Isa vielen oder met Hout vielen, dann rubbelt diese vielleicht den Knerken, dat die nicht mehr spitz wird sein oder schwab wird sein. En dort ook klinkt waar ganz schwer in mijn ganze Körper, is dus het rezen dat in de Knerkes. En dan hij nähert dan alle van taub en dat heilig van. Aber ik heb vele multje geloofd en gedacht, Mr. Schuh, dat die Finger du nicht auch. Besonders, dus, wir machen nicht den gleichen Gesud, nicht? Und wir haben immer große Löschen Sud. Und wir nehmen immer große Handvoller, Jabsvoll, wie wir sein. Und du fühlst immer so heftig ab mit deiner Hand in de Löschen an. Ich tue auch so, dann hebe ich ab und die Hälfte schält so von der Füße dann rüht. Und das ist mir sehr schön. Und dann fährt man mit Baltes oder mit kleinen Gerätschaften, das ist allmächtig, dass der Einfänger du nicht erst, den fehlt. Und dadurch erst noch ein bisschen Vergleichnis in der Schrift in 1. Korinther sagt Paulus, dort der Körper von Christi hat auch Arms in Finger, in Augen, in Mühl, in Ohren, in Feit, in Bein, und uns fehlt die alle. Und wie kann ich sein, wir sagen nicht in den Körper, Faut, ich brauche die nicht mehr, mir fehlt die nicht. Oder wir sagen nicht zu uns Arm, mir fehlt die nicht, die ist nicht mehr neidig. Und ich sage nicht zu meinen Finger, mir ist die nicht mehr neidig. Und krieg so in der Körper Christi, in der Gemeinde von Gott, kann wir nicht sagen, Christ, ich brauche die nicht, mir fehlt die nicht, ich leg die nicht. Wir brauchen uns alle. Und uns fehlt dort einen anderen, die Gemeinschaft zu haben, dort wir alle uns Portchen tun, dort ein ganzen voller Körper kann sein. Und dadurch können wir auch ein gutes Licht sein in der Welt, in der Anglaubende, von wo wir einen anderen Leben tun. Das ist die Gemeinde von Gott. Und dann wollen wir das an, dass uns fehlt uns doch noch alle. Ich hoffe, das ist ein gutes Beispiel für uns alle. Und vielleicht ist hier eine Lehrbahn, dass wir einem anderen so ansehen, als Gott hat, dass wir sind alle ein Part von seinem Körper, von Körper Christi, und wir sind alle neidig. Dankeschön.